De SP Gennep organiseerde vanavond een avond over het openbaar vervoer. Wat was eigenlijk de reden dat SP Gennep dacht zo'n avond te beleggen? De reden is dat wij als partij natuurlijk het openbaar vervoer een warm hart toedragen. Omdat wij openbaar vervoer als onderdeel van de publieke sector een heel belangrijk iets vinden. En omdat we willen weten hoe het komt dat het bijvoorbeeld op de Maaslijn vaak zo'n chaos is. En dat de chauffeurs van de bussen staken, klagen. Wat dat betekent voor onze reizigers, voor onze bevolking in onze gemeente. En voor het personeel in het openbaar vervoer zelf. Maar er waren ook wat andere mensen, andere sprekers uitgenodigd. Kunt u die ook toelichten? Onder andere waren er chauffeurs van de bussen, buschauffeurs dus, die hun ervaringen van de afgelopen jaren uit de doeken hebben gedaan. En ik vond dat persoonlijk af en toe zeer verbijsterend. Tot zelfs bizar wat zij allemaal meemaken, hoe zij moeten werken en hoe zij er allemaal van moeten herstellen. En nadenken of zij dat nog wel allemaal kunnen dan wel willen. Wat ik heb begrepen is dat buschauffeurs met de jaren getraind raken in het ophouden van hun urine. Omdat ze gewoon geen tijd hebben om te gaan plassen. En nogmaals, dat klinkt misschien grappig of komisch, maar dan moet je toch eens even bij stilstaan wat dat voor iemand betekent die 8, 9 uur per dag rijdt en die 2 keer per dag een pauze heeft van een kwartiertje. Dat je dus gewoon jezelf moet gaan trainen om niet te gaan plassen. Nou, dat zegt wat mij betreft wel heel wat over de werkomstandigheden van de huidige buschauffeur op de lijndiensten. Als je hoort dat zij regelmatig bedreigd worden, dat zij met agressie te maken krijgen. En dat zij ook maar alleen op die bus zitten. U zegt 's avonds na 8 uur, maar ook later. En als het donker is en het is afgelegen of je zit in een grote stad, dan moet je toch even bij stilstaan. Dat als je al het nodige hebt meegemaakt, dat je op je hoede bent als buschauffeur. En dat heeft natuurlijk wel invloed op ook de tijd na je werk. En nogmaals, ik ben daar behoorlijk van geschrokken. Ofschoon ik weet wat er af en toe aan de hand is op de bus en overigens ook op de trein, is het toch iedere keer weer schrikken als je de verhalen uit de praktijk hoort van mensen die er dagelijks mee te maken hebben. Er waren ook mensen van de provincie en van de Tweede Kamer, SP-leden van de provincie Limburg en van de Tweede Kamer uitgenodigd. Ja. Hoe hebt u dat ervaren? Ja, hier in Gennep was de lijsttrekker voor de Provinciale Statenverkiezingen van 20 maart en het Tweede Kamerlid Jem Lazine, die namens de SP in de Tweede Kamer zitten. En zij hebben, met name die laatste, heeft uitgelegd van hoe het allemaal komt. Dat het zo is gesteld met het openbaar vervoer, met ons openbaar vervoer wil ik wel even benadrukken. We betalen allemaal belasting en het is nog steeds van ons. Niet alleen dat, maar we hebben natuurlijk ook een ambitie als partij om het weer op orde te krijgen, om de zeggenschap weer terug te krijgen over ons openbaar vervoer. En Jem, met name ons Tweede Kamerlid, heeft uit de doeken gedaan waar hij tegenaan loopt in de politiek, in de landelijke politiek. En heeft gezegd wat zijn ambitie is en hoe we met ons allen daarvoor sterk kunnen maken. Wat zijn dan eigenlijk de ambities van de SP op het gebied van het openbaar vervoer? Dat is eigenlijk heel simpel. Het openbaar vervoer is een van de belangrijke takken van de publieke sector. Het openbaar vervoer, het streekvervoer, het treinvervoer moet aanbesteed worden, volgens Brussel. Dat gebeurt ook en wij hebben dat in Nederland uiteindelijk geaccepteerd. Zeer tegen de zin van de SP in overigens. Nou, onze ambitie van Jem, ambitie van onze Tweede Kamerfractie is om die hele zaak langzamerhand maar weer eens los te gaan trekken. Opdat wij als kiezers en onze volksvertegenwoordigers weer invloed kunnen uitoefenen op datgene wat van ons allemaal is, op datgene waar wij allemaal voor betalen. En dat is onder andere het openbaar vervoer. En zoals het nu gaat zijn beide partijen, dus reiziger en personeel, daar niet heel erg tevreden over. Dat betekent volgens ons dat dat de provincie een taak heeft, een ambitie zou moeten hebben om het beter te maken. Ja, en uiteindelijk draait het allemaal over geld. En dan zul je als provinciale staten die ambitie aan de dag moeten leggen om meer geld vrij te maken voor dat openbaar vervoer.